Een kelnersreis met 70 deelnemers vormde de inleiding tot een grootscheeps spektakel waarmee de Londense wijk Soho een beetje reclame voor zichzelf maakt. De jongste deelnemer bleek ook de snelste te zijn. De attractie van het feest was Nederlands grootste draaiorgel, de Arabier. Er waren er die door deze muziek in hoge sferen raakten. In de Londense wijk Soho wonen mensen van vrijwel alle nationaliteiten. Het feest dat er gevierd werd, had waarschijnlijk daardoor een beslist on-Engels karakter.